te zien wat er interessant uitziet. Maar we moeten eerst even, want hier stond iets op. Clean up after your dog, maar er hangt nog iets onder. Oké. Mees, pas op, de stier is er al op, man. Dog shit. Ja, dus nou. Oh, ja, zie je, Ja. daar zit hij door. Kijk, Wacht, Kijk. Door. oeh. Ja, hey. Oh ja. Verdamme. God, ja. Oh, ach de god. Dit geeft problemen in de auto dadelijk, joh. Probleem in de auto. Ja, let op hè. Als het beeld toe rammelt, ik kijk niet, dan kijk op de grond. Dat zal me erop. Hallo, hier ben ik. Ja, het is meegegaan. God, nou fijn. Welkom in Limburg. Wat een gevoel. Ik ben bereid. Zo, nou, we hebben het gered. Het is, ja, wat zou je het zien? Nou, liek het op. Een bloemenveldje. Nou ja, het lijkt erop alsof het iets voor de kindjes is of zo. En dan hebben ze iets van een watermeulenachtig dingetje. Rijd dan eens aan. Ja, maar. Rijder eens aan. Ja, fijn. En nu? Wat gebeurt er? Niks. Nou ja, we zien een schipperskerk, dus het water stiert waarschijnlijk niet hoog genoeg. Laten we hopen dat het water nooit zo hoog komt, dat er net goed rijden. Nou, mag Dat wel ik terug. Ja. We gaan weer terug. Zien we allemaal nog oké, jongens? Nog toe wel. Ja? Oh man, dat had ik geluk net. Moet ook dat ding doen. Mooi. Doorloeg. Ik denk dat hij het bordje niet had gelezen. Anne? Zit weg. Ja, Frank, doe nog even de... Anders komt ze de wagen niet in dadelijk. Ja, oké, we zien oké. Daar jongens. reed ik wel verder. Maar die bloemkes die stonden hier dus ook in de tuin. Bij die mensen die ook schattige engeltjes op de vensterbank hebben staan. Dus even kijken of... Kijk, Ouderwetse bellen. zo zogen ze er vroeger uit. Een deur. Ja. Kijk. Goedemorgen mevrouw. Goedemorgen, meneer. Hallo. Ik ben Bas van de L1. Ik ben Joke. Programma Onderweg. Kent u Oh het? ja, daar Ja? kijken we ook altijd naar natuurlijk. Oh, nou, natuurlijk. Ja, vind het wel natuurlijk. Maar fijn ik om te kom horen. net van Albert Heijn terug, dus toevallig, mijn man is in de garage bezig aan het knutselen. Ah, oké. Dus Ja. die is aan het zagen. Wat is die aan het Ja, doen? van alles. Oh, van Hij alles. maakt nou een kerststalletje. Oh, maakt hij ook vogelhuisjes en zo Ja, die ik daar van zie? alles. Oké. En houten bloemen. En houten bloemen. Aha! Wat viel je op? Ja, wij sloegen aan op het, ja wat is het eigenlijk? Een watermolentje. Een watermolentje. Heeft Nou, uw man gemaakt? Nee, dat niet. Die Oké. hebben we gekregen van de zus van hem. Maar wat is het daar, dat hoekje? Het ziet er zo knus uit. Hij maakte altijd met de kerst een mooie kerststal van. Ja? Met lampjes erbij, van alles. Wat leuk. Elk jaar. Ja. En met Pasen, de paashaas. Ja, zo proberen wij hier een beetje op te vrolijken in het dorp. Leuk. Wij komen altijd graag in Schipperskerk. Schipperskerk heeft iets, Vind je? ja vind ik Door wel, de met kerk, die natuurlijk. prachtige kerk.
van Marieke. van Marieke Met de kunst. met de kunst. En waar mensen die het niet zo breed hebben bijvoorbeeld aan kunnen schuiven voor een Ja, kerstmaaltijd. Ja, perfect. Ja, Echt doet ze het dat nog beste altijd? meid. Ja, Ja? elk jaar. Ja. Ja, het is Wij een... hebben ons, mijn man is 80 geworden in januari en we konden bij haar in het kerkje het feestje houden. Bij wijze van uitzondering. Oh. Ja, ik had Ja, niet zo- zoveel plaats in huis, dus ik denk, Ja, maar dat is Marieke. Hè? echt super. Ik maak het voor elkaar, zegt ze. Je kunt bij mij. Je zou bijna Super. zeggen, die is te goed voor deze wereld. Ja. Ja, weet ik niet. Er zijn wel meer goede Nou, dat mensen. zeg hè. ik. Ik heb het gezegd. Als je zit te kijken, Marieke. Hallo! Daar hangen nu knuffels in. Ja, dat is gewoon voor de aardigheid, flauwekul. Oké. En er komen heel vaak oma's, moeders met kinderen. En ja, die kijken naar de ogen uit. Ja. Prachtig, toch? Waar moet ik uw tongval plaatsen? Oorspronkelijk. Enschede, Twente. Enschede. Maar Twente. ik woon al 50 jaar hier. Oké. Hoe Al bent meer u, dan 50. hoe bent u hier terechtgekomen? Door mijn, toen mijn echtgenoot. Maar nu heb ik gelukkig weer een nieuwe. Oké. Die pas Zo 80 gaat is het, geworden. zo- Ja, ja. Ja, En fantastisch. hoe lang kent u die handige meneer? 25 jaar al inmiddels. Oké. En ik woon hier al, ook al 50 jaar. Oké. Bijna 50. Met veel plezier? Geweldig. Ja? Kijk maar eens naar het uitzicht. Het is Ja. hier zo heerlijk. Ja. Hey, en die bloemen, die houten Misschien bloemen, kun je even naar hem toe gaan. Ja, ik denk ga- dat hij dat heel leuk zou gaat u vinden. dan mee? Loopt u Ja, even mee ja, naar hem loop toe? Ja? Kan de deur... Ja, je kunt hier niet altijd natuurlijk. Dus hij Maar- heeft Dat het ook huisnummer gemaakt. gemaakt. Hij heeft dat gemaakt, denk ik. Nee, dat heb ik meegenomen uit Twente. Oké. Wat symboliseert het? Ik weet het niet. Er zijn heel veel gevelteken is het. Dat is Oké. bekend in Twente bij de boerderijen meestal. Die staan bovenop de boerderij. Dus dat is een klein stukje Twente wat u meegenomen heeft Ja. naar Schipperskerk. Nou, eens kijken of... Gaan we maar eens kijken, want hij zal het heel leuk vinden. ja, denk ik. gaat u voor? Is hij een Limburger? Ja, Ja? echte Limburger. Een echte Limburger. Oh, daar staan er nog meer. Guttekoven. Zijn die Ja, van de overburen. Die wilde ook graag een bloem. leuk hoor? En ze bloeien altijd het hele jaar door. Ik heb een verrassing voor jou. Laat maar binnenkomen. L1. Goeiedag. Hallo. Goeiedag. Goeiedag, Wil Steenbusch. Oh, de geur van Zaaksel, Frans Eikenhout. die ken ik niet. Eikenhout. Ik ken wel Frans Timmermans. Hier, kijk. Ja. Dat is een houtsoort. Ah, oké. Oh, heerlijk. Oh, jongens. Lekker hè? Ja, Ja, heerlijk. er wordt al hoog opgegeven over knutselkwaliteiten. En dat je altijd aan het knutselen ziet. Ja. Altijd. De bloemen en Altijd. kerststalletje. Ja, maar ook door weer. Ja, Dat ook. zijn dan de zogenaamde kunstbloemen van mij. Ja, maar die bloemen die kun ze niet alleen heet tegen, maar ook bij de uverburen. Ja, ik geef ook die aan de overburen. En aan Marieke en Veronica het gegeven. Ja. En Marieke Russel. We hadden het net over Marieke. Ja, Marieke zien we ook wel eens geweest. Ja, natuurlijk. Dus En daar heb je proficiat nog trouwens. Ja, dat is Voor al ook- wel... Voor ook 80ste ja, verjaardag. geweest. ja, geweest. tuurlijk. Dus daar ben ik. Ik ben altijd bezig met het kleins zoal. Dus ik zou het liefst nog een deur afhangen. Maar dat lukt niet meer, Nee? lichamelijk. Oké. Dat vind ik wel jammer. Maar toen ben ik dus overgestapt naar, nog het kleins. Dit moet dan in een nieuwe korststal weer zeggen in Guttekoven. Een korstal. Een korststal, niet geen kerststalletje, maar een korststal. Gaat die den andere vervangen door? Nee. Hè? Ik heb nog een ganse mooie heb ik op de zolder staan. Die komt dan nu met kerstmis. Komt hij onder de kamer in.
En ik heb dus een kerstgroep uit Santa Cristina, Noord-Italië. Oké. En daar ben ik met begoos. Vroeger kreeg van de pap en de mam, kreeg met kerstmis altijd het geld. En toen dacht ik, wat moest ze er nou met? En toen, ik wil altijd al zelf een korstal maken, maar wat moet dat geven natuurlijk? Hè? Waar moet hij op lieken? Toen ben ik opeens een schuur ingewandeld. Want overal waar weer twee hergaan, het eerste wat die doen is te loggen kijken. Naar de gebinten van de gebouwen. Oké. Dat zit eenmaal, ik doe ook dus vakwerkhuizen, is ook een hobby van mij. En dus ik leef dus die schuur in. Hè. En ja, daar wordt de kost al van mij.